Namens Nelke Verbrugge en mijzelf, Nora van der Meer, heten wij u allen van harte welkom op deze toch wel zeer bijzondere middag, waarop wij de presentatie van ons nieuwe boek mogen houden. Fantastisch dat u hier bent. Welkom ook aan wethouder Jeroen de Buk en major Ad Potters van het Veteraneninstituut. Dit boek is een omkeerboek. Het zijn dus twee verschillende boeken. Boek 1, 80 jaar vrijheid Terneuzen, zijn interviews met veteranen, oudgedienden uit de gemeente Terneuzen die gezorgd hebben voor onze vrijheid. Boek 2, vrijheid vanzelfsprekend. Dat zijn interviews over vrijheid met vluchtelingen en over vrijheid vanuit verschillende invalshoeken. Nu wil ik eigenlijk het woord geven aan onze wethouder Jeroen de Buk. Ik zei het al, 80 jaar vrijheid is eigenlijk de inspiratie geweest om met dit boek aan de slag te gaan. En vandaag de dag laat maar weer zien dat die vrijheid niet vanzelfsprekend is. En daarom is het heel belangrijk, ook met dit boek, met deze boeken, dat we die vrijheid, dat we die verhalen, dat we dat doorvertellen voor de volgende generaties. En juist om die jongere generaties mee te nemen in wat die vrijheid betekent en waar komt die vrijheid vandaan. Om echt die verhalen goed te kunnen vertellen, dat ook de jongere generaties weten in deze tijd wat wij moeten doen en wat er echt is gedaan voor vrijheid. Het boek 80 jaar vrijheid is een boek geworden door interviews. De interviews die we gehouden hebben met een aantal veteranen en oudgedienden uit de gemeente Terneuzen. Hun verhalen zijn inspirerend. In dit boek hebben we de veteranen oudgedienden geïnterviewd van de hele krijgsmacht, bijna. Een aantal geïnterviewden vertellen wat ze in hun jeugd gedaan hebben, wat ze geleerd hebben in hun diensttijd, waar ze gelegerd waren en wat ze later als werk zijn gaan doen of in het leger zijn gebleven. Onder ons is nog wel de 100-jarige Wim Westbroek, Indiëganger. Hij heeft gediend in het voormalige Nederlands-Indië. Een beroemdheid. Want een tijdje geleden stond hij met foto en al in de krant dat hij een rijbewijs had gekregen tot zijn 105e verjaardag. Hij is hier dus ook aanwezig. Dus Wim, blijf rijden tot je 105 bent. Een bekende Zeeuws-Vlaming en oud-marinier is Gerrit de Zee. Hij was loodgieter in Zaamslag. Als eerste buiten Zaamslag als Indiëganger en schelpenverzamelaar naar Nieuw-Guinea. Naar Indië, sorry. Bij terugkomst weer terug loodgieter in Zaamslag, waar hij een beroemd en bekend schelpenmuseum heeft opgezet. Hij heeft ook de bijna respectabele leeftijd van 98 jaar gehaald. Ook Paul van Gelderen, 91 jaar, heeft als jongere in het Jattenkamp gezeten. Ik lach nu naar hem, maar ik bedoel het echt. Later als 17-jarige naar de marine en zelf weer naar Nieuw-Guinea gezonden. U snapt dat ik niet iedere geïnterviewde uitgebreid kan bespreken. Maar iedereen zal de revue passeren. Alle verhalen zijn belangrijk. We hebben ook een interview in het boek staan van brigadegeneraal buitendienst Willy Verschagen. Een zeer indrukwekkend verhaal. Je kunt het zo gebruiken in de maatschappijlessen op de scholen. Hij is ook schrijver van geschiedkundige boeken en van publicaties. Geweldig. Wim van der Meer, al 7 jaar marinier, naar de Rijkspolitie te Water in Terneuzen. Hier komt vrijheid weer op een andere manier naar voren. De schippersblokkade en wat allemaal de mogelijkheden en beperkingen zijn na een ongeval. Hij was ook mijn adviseur voor dit boek. Jullie snappen dat ik niet verder ga, maar alle verhalen, alle interviews zijn dus echt interessant om te lezen.
hartstikke bedankt voor het luisteren naar mijn verhaal. En jullie verhalen. Dus, en verder kunnen jullie heel veel lezen in mijn voorwoord en dankwoord. Ga ik niet allemaal vertellen nu. In een zich verhardende maatschappij, waarin vaak angsten geleid worden door onwetendheid, er geen consensus ten aanzien van het asielbeleid is, worden anders zijn, denken en migratie vaak als bedreigend ervaren. Een schrijnend voorbeeld vind ik het voorval dat een van de geïnterviewden mij vertelde. In de apotheek waar zij werkt willen sommige mensen niet door haar geholpen worden omdat zij een hoofddoek draagt. Het is ook daarom dat ik vind dat er ook andere geluiden hoorbaar moeten zijn. Ik denk dat het belangrijk is om met een open hart de wereld tegemoet te treden en steeds opnieuw na te streven wat goed is. Daarbij hoort, denk ik, de acceptatie van andersdenkenden en de wil om dat wat je niet kent of begrijpt te onderzoeken. Misschien moeten we andere culturen en het anders zijn meer respecteren en omarmen. Ik heb veel van mijn vader geleerd, maar de mooiste woorden die hij mij heeft meegegeven zijn de volgende. Leef zoals je wilt, maar berokken nooit schade aan je ziel. Als kind begreep ik de diepte van deze woorden niet helemaal, maar naarmate ik ouder werd, wist ik hoe mooi en waardevol deze woorden zijn. Ik heb mezelf ook altijd begeleid om naar deze woorden te handelen. Dank u wel. Mijn naam is Ad Potters, ik ben van het Nederlands Veteraneninstituut. En bij het Veteraneninstituut staan wij voor 4 pijlers. En dat is erkenning, dat is waardering, dat is zorg en dat is erkenning, waardering en zorg. En educatie, kennis. Dankzij de Veteranenwet in 2014 kunnen wij zorg verlenen aan veteranen. Heel veel veteranen hier in deze zaal hebben nooit gebruik kunnen maken van enige zorg destijds. Het was mondje dicht en maar doorgaan. Tegenwoordig worden mensen goed voorbereid en is er de zorg. Inclusief voor het thuisfront, wat ook te lijden heeft achter een missie. Er is een rapport verschenen een paar jaar geleden van de ombudsman. Gemeente, ken uw veteranen. Want heel veel gemeentes kenden hun veteranen en hun oudgedienden niet. Nou, ik denk dat dat voor Terneuzen niet opgaat als ik kijk hoe dichtbij u hier staat met uw gemeente. Bij uw veteranen en wat u er allemaal voor doet. Ook de subsidiëring van dit boek. En hoe belangrijk dat u het vindt dat deze boeken naar scholen gaan. Om van dat verhaal ook doorverteld moeten worden. Des te mooier vind ik dat ik hier mag staan. Deze handreiking is naar alle gemeentes gegaan. Die sturen wij ook naar alle organisaties. Nou, dus ik geef er bij deze ook één aan Nora. Nora, als jij vindt uit deze handreiking sowieso dat je denkt van hé, beste gemeente, kijk eens wat we hier geschreven hebben. Kunnen wij daar ook nog met onze solliciteit of met onze veteranen nog een stap naar elkaar toe zetten? Van harte. Dus deze is voor jou. Dankjewel. Nora, wat Nora doet vind ik heel bijzonder. Waarom? Ik heb gemeente om haar toch een klein beetje in het zonnetje te zetten. Want ik ben haar heel dankbaar dat dat hier toch dankzij haar gebeurt. Dus ik heb van onze baas een speciale kooi meegekregen om deze aan jou uit te reiken. Uit respect, waardering en trots. En die heb je meer dan verdiend. Dus Nora, alsjeblieft, ik hoop dat je een mooi plaatsje krijgt, want hij komt uit een goed hart. Maar op dit moment toch wel weer even. Bedankt voor je inzet, voor onze veteranen en het thuisfront. Ja, ik kan alleen maar zeggen geweldig. Dik verdiend. Dik verdiend. Nou, ik ben er heel blij mee. Alsjeblieft. Dankjewel. De boeken gaan dus ook naar de scholen, naar de musea, zoals ik het al gezegd had, de verzorgingshuizen. En dit is dus mogelijk gemaakt door de subsidie die wij dus van de gemeente gekregen hebben. Dus heel veel dank daarvoor. Elke geïnterviewde die krijgt een exemplaar. En natuurlijk ook onze speciaal uitgenodigde gasten krijgen dus ook een exemplaar. Rest ons nog gewoon een dankjewel aan alle geïnterviewden voor hun woord wat ze aan ons gegeven hebben. De inkijk in hun leven en vooral ook de partners
die wil ik ook echt bedanken. Want die hebben net zoveel werk verricht. En die hebben dan ook nog voor de lekkere koffie gezorgd. Zonder jullie hadden Nelke en ik hier absoluut niet gestaan. En waren wij ook niet deze ervaringen rijker. Mag ik u allen hartelijk danken. Dit is het boek. En we keren het om en hebben het andere boek. Bedankt voor de subsidie die we mochten krijgen en voor de hulp. Mevrouw Verbrugge, waarom dit omgekeerde boek? Ja, omdat ze het fijner vonden dat het een apart gedeelte was. En heeft dat een verbinding met de veteranen, met het verleden? Ik weet het niet. Ik weet niet waarom zij dat liever wilden. Dus ik heb dat gerespecteerd. Eerst zouden we de verhalen door elkaar doen, maar dan toch liever apart. En ik denk, ja, het is natuurlijk ook een heel ander verhaal. Het is meer natuurlijk actueel nu. En ik vond dat zelf heel belangrijk om te vertellen, want ik heb een schoonzoon die gevlucht is. Dus ik ken het zo van dichtbij allemaal, wat het doet en wat het allemaal met zich meebrengt. Maar het centrale thema van het eerste boek en uw boek is vrijheid. Is vrijheid. En dat maakt de verbinding. Dat maakt de verbinding, ja. Ik wens u veel succes met de uitgave van dit boek en de verkoop. Dank u wel. Meneer De Buk, wat is het belang van de gemeente Terneuzen bij de uitgave van dit boek? Het belangrijkste is wat we met dit boek, en wat we hebben gevraagd aan de schrijfsters, is het doorvertellen en de belangrijkheid van vrijheid. We zien dat het vandaag de dag wordt vrijheid steeds niet meer vanzelfsprekend, het wordt steeds lastiger. En ja, het wordt echt tijd en heel belangrijk dat we dat verhaal ook blijven doorvertellen naar onze jonge generaties. En daarom heeft de gemeente Terneuzen dit ook gestimuleerd. Klopt. Eigenlijk het idee is ooit begonnen 2 jaar geleden bij een aantal, Nora noemde het, bij een paar wethouders en de afdeling. Eigenlijk in het kader van 80 jaar vrijheid, van hoe kunnen we dat nou ook bij het onderwijs naar binnen brengen. En eigenlijk zo is het idee gegroeid. Het belang is dat er verhalen doorverteld worden. En je hoort heel veel verhalen, steeds meer veteranen willen hun verhaal ook vertellen. En heel veel veteranen kunnen hun verhaal ook vertellen. Maar dat je dus nu veteranen bij jou om de hoek, dat nu in een boekvorm wordt uitgegeven. Dat zal ook direct aanspreken op de scholen, want ze komen uit Terneuzen. En dat maakt het een groot belang. En dat is ook belangrijk voor de veteranen zelf. Voor de veteranen zelf is het ook, want het geeft ook een stukje erkenning en waardering voor hun verhaal. Er wordt naar ze geluisterd, het wordt gelezen, het mag verteld worden. En dat is zeker erkenning en waardering voor de veteranen die vaak uit de periode komen dat er geen veteranenwet en veteranenzorg was. En mevrouw Van der Meer, tevreden aan het eind van deze boekpresentatie? Ja, absoluut. Ik vind het enthousiasme van de mensen. We hebben het verhaal kunnen vertellen en dan de reacties van iedereen. Ja, ik ben echt blij. Ik ben gewoon, in het begin was ik op trots dat ik dus bij alle mensen mocht gaan praten en gaan interviewen. En dat nu dus zien wat het resultaat is, ja, ik ben blij. Een tevreden Nora. Ja.